Kijk, ik krijg natuurlijk wel zakgeld elke maand. Meestal geef ik dat ook weer keihard uit. Stappen, kleren, Mobiel. Games. feestjes. Meestal aan het einde van de maand kwam ik net uit of net niet. En dan sprongen mijn ouders wat bij. Maar ik wilde meer. Veel meer. Ik wou een scooter. Een vakantie in Spanje. Een PS3. En een nieuw mobiel. En wat het probleem is? Ik kon helaas niet echt mijn ding doen. Waarom? Nou, ik had niet echt een overzicht in wat ik nou uitgaf. Ik kreeg natuurlijk wel spullen van mijn ouders, maar ik had veel liever cash gehad. Daar kon ik natuurlijk veel meer mee doen. Ik wist niet wat ik opzij moest zetten om mijn rijbewijs te halen. Kortom, ik kon zelf veel slimmer met mijn eigen geld omgaan. Iedereen kan zelf veel slimmer met geld omgaan. Bereik je veel meer, dat is zeker. Voorbeeld. Laatst had ik supergoeie cijfers gehaald op school. Staat er opeens een game op tafel, wat mijn ouders gaven. Nou, super vet toch? Cool, maar niet slim. Had mij die 70 euro gegeven, had ik op Marktplaats hetzelfde spel gekocht voor 20 euro, had ik 50 euro overgehouden. Het idee is dus dat je meer kunt bereiken als je slimmer met je eigen geld omgaat. Baas over eigen geld dus. Wat is baas over eigen geld? Baas over eigen geld, oftewel het boeg, is iets nieuws van de Rabobank. Een website. Maar eigenlijk gewoon een goed idee. Op de website kun je een eigen plan maken. Hoe jij baas over je eigen geld wordt. Het werkt super simpel. Je stelt jezelf een aantal doelen. Vervolgens zet je je inkomsten en uitgaven op een rij. Die handige tool van de Rabobank rekent het vervolgens helemaal voor je uit of het gaat lukken. En gaat het toevallig even allemaal niet lukken? Dan kun je altijd de tips en tricks van andere jongeren bekijken. Van mij bijvoorbeeld. Hoe ik mijn doel heb bereikt, kan jij op deze site checken. Of je checkt de adviezen van een Rabo-expert. Dus? Baas over eigen geld dus. Check mijn verhaal. Of kijk hoe het werkt en trek je eigen plan. Hey Spankijkers, het is net weer vakantie geweest en we hebben allemaal misschien wat kilootjes aan laten komen en wat gegeten en gedronken. Dus we moeten op onze gezondheid gaan letten. En daar gaat deze Spang-aflevering een beetje over. We moeten dus wat gezonder gaan doen. Deze maand hebben we ook een item over SOA's. Wist je dat je voor een SOA-test niet alleen bij de huisarts, maar ook bij de GGD terecht kunt? Danielle laat het jullie zien. Nu de zomervakantie weer voorbij is en je nog aan het nagenieten bent van je vakantieliefde, wil je er vast niet aan denken wat voor een ziektes diegene allemaal bij zich zou kunnen hebben gedragen. Maar hier bij de GGD willen ze je er nu al op wijzen hoe snel je een SOA kunt oplopen. Wat zijn de meest voorkomende SOA's die jongeren op vakantie kunnen oplopen? Nou, de meest voorkomende SOA's die jongeren oplopen is chlamydia. En hoe kunnen jongeren zien dat ze dat hebben of merken dat ze dat hebben? Nou, dat is het vervelende. Ze hebben er meestal geen last van. Meestal merk je niks. En als je er al last van hebt, dan is dat meisjes wat vage buikklachten hebben. Soms wat bloedverlies tussen de menstruaties door. Een beetje andere afscheiding, maar meestal merken ze gewoon helemaal niks. Of de klachten zijn zo vaag dat die ook bij andere dingen zouden kunnen horen. En bij jongens, hoe kunnen die dat merken? Als jongens het al merken, dan kunnen ze wat pijn hebben bij het plassen. Ze hebben het gevoel dat ze een branderig gevoel hebben bij het plassen. En er kan ook wat afscheiding uit de penis komen. Maar meestal merk je gewoon niks. En toch heb je het. Nou, je kunt er alleen maar achter komen door je te laten testen. En testen, dat kan bij de huisarts. En als jongeren dat vervelend vinden om daarmee naar een huisarts te gaan, dan kunnen ze bij ons terecht. En dat is gratis en anoniem. En hoe gaat zo'n test in zijn werk? Ze kunnen bellen met de GGD. Voor de spreekuren kunnen ze kijken op onze website. Ze hebben dan een gesprek met de verpleegkundige. We moeten wat gegevens invoeren en dan doen we de test. En dat houdt in dat jongens alleen maar in een potje hoeven te plassen. En er wordt 1 buisje bloed geprikt. En meisjes die kunnen zelf een uitstrijkje maken op het toilet. Heel eenvoudig. En er wordt ook een buisje bloed geprikt. Wij testen standaard op 5 SOA's.
Er wordt altijd getest op chlamydia en op gonoreu, maar chlamydia komt het meeste voor. En dat doen we dus middels zo'n uitstrijkje wat ze zelf kunnen maken. En het bloed wordt getest op syfilis, op HIV en op hepatitis B. En zo vlak na de zomervakantie, zien jullie dan een stijging bij het aantal SOA's? Wij zien we dat in de maand september, oktober een lichte stijging. Ik zie hier overal SENS staan, maar wat heeft dat precies te maken met de SOA-poli? Nou, SENS is eigenlijk de landelijke verzamelnaam van alle polies seksuele gezondheid bij GGD'en in Nederland. Dus het is de bedoeling dat bij elke GGD in Nederland kunnen jongeren terecht met vragen over seksualiteit en anticonceptie. Maar ook als ze bijvoorbeeld iets vervelends hebben meegemaakt op seksueel gebied. Mocht je nog vragen hebben over SOA's, dan is de GGD te bereiken onder dit telefoonnummer. Deze week hebben we natuurlijk ook weer een mandje van. Dit keer wordt hij gepresenteerd door Bjorn. Hey dames. Zou ik jullie wat mogen vragen? Zouden jullie een boodschappenmandje voor een speciaal iemand willen samenstellen met 5 producten? Tuurlijk, dat wil ik wel. Ja? Ja. Oké, dan gaan we naar binnen en dan gaan we het mandje samenstellen. Ja. Voor wie heb je eigenlijk je boodschappenmandje samengesteld? Voor mijn moeder. Voor je moeder, oké. Het belangrijkste. De kopshot. Die moet erbij. Zeker. Nou, ik zie Dropshot en ik zie Optimal dubbelvla, chips, chocola en een bosje bloemen. Ja. Nou, dat ziet er verrassend uit. Dus dan gaan we nou naar je moeder toe, of niet? Ja, is goed. Oké, mooi. Hallo. Nou, ik heb een verrassing voor jou. Een verrassing voor me? Waarom? Gewoon, omdat ik van je hou. Oh, flinkje. Oh, waarom? Bloemetjes. Kijk. Dankjewel. Oh, heerlijk. Gaan we samen lekker opeten. En het belangrijkste is dat we die jou hebben leren drinken. Ja, dat heb ik van jullie. Jullie hebben mij slecht gemaakt. Jij en jij. Dankjewel, schat. Oh, wat lief. Dank je. Ik word er een beetje stil van. Afgelopen zaterdag op 27 september heeft Team Spang meegedaan aan de Wipeout in Venray. Was het spectaculair? Was het leuk? Ja. Was het pijnlijk? Ja. What's the conversation about what aroused the nations? It's exonerating, presumably all meet the confrontation. Speed of light, either eye, feel the sky, reside in the constellation of love that is among gold. Vertigo, hard you than so who knows? If my thoughts connect with this globe, your heart might glow. Let's rock. Woo woo. Yeah, let's rock.
rewind and tumble into bliss. They say this feeling don't exist, so the whole world about to witness. Sweet dreams made of eurythmics, turn the odds up, great statistics. Hang on tight, mind stay uplifting. Encore, short thing to switch ears. Inside a new train of thought, railway count the distance. Engine sparking, guzzle the light force. Rendezvous with the loud resistance. Mount on a unicorn, patch my blisters. Never go back, my world is done for. Created my own part, turn the onslaught. Deliver that vibe and approach is known for. Next time you see me, I'm a culture on tour. Yeah, let it rock. Light up the sound, let it sound. I wanna celebrate. We staan hier bij het Wipeout terrein. En ja, vertel eens, waarom is Wipeout eigenlijk naar Venray gekomen? Nou, de juniorkamer organiseert altijd projecten om geld op te halen voor goede doelen. Nou, we hebben jarenlang een golftoernooi georganiseerd. We wilden nu een keer wat anders. Ja, dan ga je brainstormen en dan komt bij Wipeout uit. En het heeft wel een paar keer geregend. Hebben jullie daar last van gehad? Ja, natuurlijk heb je daar last van. Ik bedoel, tot 3 uur staat het plein helemaal vol. Er zijn veel deelnemers, dus daar heb je een geweldige sfeer. Ja, dan komt zo'n regen bij. Ja, dan merk je toch dat het wat minder gaat worden. Ik hoop dat wij tegen de 150 deelnemers hebben gehad vandaag. Voor de eerste keer dat je een dergelijk evenement organiseert, natuurlijk helemaal fantastisch om zoveel mensen bij elkaar te krijgen. En dat ook nog allemaal voor het goede doel, dus wat dat betreft helemaal geweldig. Encore, short thing to switch ears. Inside a new train of thought, railway count the distance. Engine sparking, guzzle the light force. Rendezvous with the loud resistance. Mount on a unicorn, patch my blisters. Never go back, my world is done for. Created my own part, turn the onslaught. Deliver that vibe and approach is known for. Next time you see me, on the lente. Yeah, let it rock. Light up the sound, let it sound. I wanna celebrate. Fire me down, shoot me down, come on and set me free. Yeah, let's rock. 3, 1. Let's go. Yeah, let's rock. Sport heeft natuurlijk ook wat met de gezondheid te maken. Daarom zijn Renel en Ries snel op bezoek geweest bij Jeroen Houwen. Deze keeper gaat het nog vers schoppen. Wij staan hier in de oerloop voor het huis van Jeroen Houwen. Hij is een talentvolle keeper van VVV die onlangs op stage is geweest in Birmingham voor Aston Villa. Wanneer ben je begonnen met voetbal? Ja, gewoon toen ik 4 of 5 was. Zo jong al? Ja, zoiets, ja. En hoe komt het erbij dat je keeper bent geworden? Ja, op tv heb ik een keer goede keeper zien keeper. En dat vond ik wel mooi, dus. Hoe lang ben je nou bij VVV en hoe ben je daar gekomen? Ik zit nu 4 of 5 jaar bij VVV. En ik ben er gekomen via de KNVB regio. Vanaf welk moment kwam je erachter dat je een groot talent was? Ja, toen ik bij de amateur keepte, ik heb 1 jaar bij de amateur gekiept en toen mocht ik meteen bij de KNVB keepen. En dat jaar daarna ben ik naar VVV gegaan. En bij welke amateurclub ben je begonnen? Hier bij SVC in Oorle. Hoe is je proefstage bij Aston Villa tot stand gekomen? Ja, de club heeft met mijn vader opgebeld. En zo is het eigenlijk gekomen. Ze hebben gewoon hier thuis opgebeld? Ja, dat vond ik wel mooi. Het is niet echt gewoon een hele verrassing dat er opeens een club uit Engeland hier naar huis belt? Jawel, is zeker een verrassing. Verwacht je niet. Met welke keeper vergelijk je jezelf vaak met hoe je speelt? Van der Sar toch wel. Toch wel, ja, een voorbeeld voor iedereen, hè? Ja, groot keeper. Kan goed voetballen, meevoetballen dus. Oké, dat is ook een goede kwaliteit voor jou? Ik vind het zelf van wel. Wat heb je allemaal bij Aston Villa geleerd? Wat heb je allemaal meegekregen daar? Ja, en dat het Engelse voetbal zeer anders is. En dat daar zeker fysieker aan toe ging. Ook allemaal een stuk sneller, of niet? Ja, dat ook.
veel op fysieke kracht en snelheid. Hoe rij je onder 15? Wat heb je allemaal meegemaakt met het elftal? Ja, gewoon wat trainingskampen zeg maar. En naar Turkije geweest. Aan Turkije? Ja. Wanneer ben je daar geweest? In de winter ben ik daar geweest. Mooi weer daar, of niet? Ja, toen wel ja. Is het ook een mooie ervaring geweest met Oranje? Ja, zeker. Dat is echt het mooiste wat ik tot nu toe heb gedaan. En wat is je droomclub voor later? Mijn droomclub? Ja, gewoon een grote club in het buitenland. Welke weet ik niet precies, maar ik hoop toch wel een mooie. Dit was Spang voor deze maand. Tot de volgende keer! Kijk, ik krijg natuurlijk wel zakgeld elke maand. Meestal geef ik dat ook weer keihard uit. Stappen, kleren, Mobiel. Games. Feestjes. Meestal aan het einde van de maand kwam ik net uit of net niet. En dan sprongen mijn ouders wat bij. Maar ik wilde meer. Veel meer. Ik wou een scooter. Een vakantie in Spanje. Een PS3. En een nieuw mobiel. En wat het probleem is? Ik kon helaas niet echt mijn ding doen. Waarom? Nou, ik had niet echt een overzicht in wat ik nou uitgaf. Ik kreeg natuurlijk wel spullen van mijn ouders, maar ik had veel liever cash gehad. Daar kon ik natuurlijk veel meer mee doen. Ik wist niet wat ik opzij moest zetten om mijn rijbewijs te halen. Kortom, ik kon zelf veel slimmer met mijn eigen geld omgaan. Iedereen kan zelf veel slimmer met geld omgaan. Bereik je veel meer, dat is zeker. Voorbeeld. Laatst had ik supergoeie cijfers gehaald op school. Staat er opeens een game op tafel, wat mijn ouders gaven. Nou, super vet toch? Cool, maar niet slim. Had mij die 70 euro gegeven, had ik op Marktplaats hetzelfde spel gekocht voor 20 euro, had ik 50 euro overgehouden. Het idee is dus dat je meer kunt bereiken als je slimmer met je eigen geld omgaat. Baas over eigen geld dus. Wat is baas over eigen geld? Baas over eigen geld, oftewel boeg, is iets nieuws van de Rabobank. Een website. Maar eigenlijk gewoon een goed idee. Op de website kun je een eigen plan maken. Hoe jij baas over je eigen geld wordt. Het werkt super simpel. Je stelt jezelf een aantal doelen. Vervolgens zet je je inkomsten en uitgaven op een rij. Die handige tool van de Rabobank rekent het vervolgens helemaal voor je uit of het gaat lukken. En gaat het toevallig even allemaal niet lukken? Dan kun je altijd de tips en tricks van andere jongeren bekijken. Van mij bijvoorbeeld. Hoe ik mijn doel heb bereikt, kan jij op deze site checken. Of je checkt de adviezen van een Rabo-expert. Dus? Baas over eigen geld dus. Check mijn verhaal. Of kijk hoe het werkt en trek je eigen plan.